In Noord-Friesland waren er met de lintjesregens aan 6 lintjes uittrekt, door burgemeester Johannes Kramer. Een daarvan wie Warner Banga uit Dokkum, die hem al jaren inzet voor de historie van de stad. Ja, ik ben helemaal flubbergaast. Ja, dat was, je wordt hierheen lokt en dan stap je door die deur. Ik denk alweer moeten wij via de achteringang naar de vroedschapskamer. En toen begon wel een beetje, kreeg ik wel een beetje een bruin vermoeden van dit kon wel eens wat aan. Ik ben hierheen lokt met een andere bedoeling. Geert Dijkstra van Kalm, die al jaren vrijwilliger is bij de protestantse kerk in Kalm, en dan jonker nog een soort orengoeie die in vruchten had, waar toch een zeil van mensen verrast en mocht ook een lintje in ontvangst nemen. Dijkstra, je bent een heel sociaal mens en je hebt een heel soort interesses. En mijn onberongen inzet liet je dat zien in de meerskip. Je doggen en dienen vrijwilligerswerk met van sport, politiek, religie, onderwijs, natuur en cultuur. Ik heb er wel eens van gedroomd. Maar daar zeiden ze altijd van ja, dan moeten bepaalde mensen het onvregen. Ja, ik zei, en dat doe ik zelf net. En ik zei, mijn vrouw is er ik net een ongewezen persoon voor. Maar dat het nou gebeurt, en nou vlak voordat ik 75 word, ik vind het fantastisch. Dinneke die zei van wie in de real wacht nu? Ja, wie in de real wacht nu. En één ding, ik ken haar al een paar hier. Nou, ze ziet vanmorgen in Omi. Ik denk van wat deze van plannen weet ik net, maar die had de kleine net om die je bij deze dag hebt.